Goedenavond. Wat gebeurde er allemaal in Zeeland op deze zondag? In de komende minuten praat u bij over het laatste Zeeuwse nieuws. Op de crossbaan in Rilland is vanmiddag een motocrosser om het leven gekomen. Tijdens het rijden is hij gevallen, meldt de politie. Er kwamen veel hulpdiensten richting Rilland, maar het slachtoffer overleed ter plaatse. Een steekincident vanmiddag in Tolen in de straat Burgemeester Barenshof. 2 mensen raakten gewond. 1 van hen werd geboeid naar de ambulance gebracht. Zijn rechterbeen zat onder het bloed. De politie onderzoekt wat er precies is gebeurd, want er is nog veel onduidelijk. Gezinnen met een taalachterstand handvatten geven om meer te oefenen met de Nederlandse taal. Dat doen de voorleesvrijwilligers van de Voorleesexpress. Inmiddels zijn de vrijwilligers in de hele Oosterschelde-regio actief. Ik ben net bij een gezin geweest en ik heb daar heerlijk voorgelezen uit een boek over een draak. Joris en de draak heet het. En daarna hebben we gestempeld met stempels, hebben we het liedje gezongen van de helikopter. En we hebben ook nog een spelletje gedaan, memory spel. Ja, oh, en de balletjes ook? Nee, dat was niet de bedoeling. Nou gaan de bolletjes ook weg. Boekje lezen, die is heel leuk. Je hebt al best wel wat boekjes gelezen, denk ik, ondertussen met Caroline. Heb je dan ook een lievelingsboek? Ja. Welke? Rupsjeboek. Het Rupsjeboek? Ja. Waar gaat dat over? En dan gaat het dikke lipje en dan wordt de vlinder. De vrijwilligers van de Voorleesexpress zijn 20 weken lang verbonden aan een gezin. Nadia's vader merkt vooruitgang bij zijn dochter. Ik ben ontzettend blij, omdat Nadia kan nu zichzelf vertrouwen. Die gaat vaak zelf een boek pakken, lezen. De voordeel is gewoon voor taalontwikkeling voor onze dochter en voor onszelf. Afgelopen. Goed gedaan. Op de laatste tolvrije dag van de Westerschelde-tunnel gisteren zijn bijna 21.000 voertuigen door de tunnel gegaan. De tolvrije dagen zijn vanaf nu verleden tijd, want op 1 januari wordt de tunnel permanent gratis voor auto's en motoren. Die tolvrije dagen waren er sinds een jaar of 10, meestal 6 keer per jaar. Op zo'n dag gingen gemiddeld 15.000 à 20.000 auto's gratis heen en weer. Nu dus ietsje meer. Al vroeg in de ochtend zitten de modellen in de make-up en worden de ontwerpen gepast. De vleeshal in Middelburg is namelijk omgetoverd tot een echte catwalk als onderdeel van de kunst- en cultuurroute. Als grande finale hebben wij een fashion show georganiseerd. En wij willen eigenlijk, het doel daarvan is ook om mode wat meer aandacht te geven als kunstvorm. Er wordt gebruik gemaakt van vintage, tweedehands kleding en 5 modeontwerpers showen hun eigen ontwerpen. Deze collectie gaat heel erg over een soort van de speelsheid terugzoeken in de kleding en heel erg de humor terugvinden. En dat door humor en speelsheid haalt je eigenlijk weer de plezier kan terugvinden in je leven eigenlijk. En ik hoop dat die kledingstukken daar heel erg in meehelpen. Het is heel leuk om zoveel diversiteit te zien, zowel in kleding als modellen. Ja, fantastisch. Met deze modeshow wil de kunst- en cultuurroute zich meer richten op een jonger publiek. Vandaar dat we ook gekozen hebben voor dit en ook die jonge ontwerpers, jonge startende ontwerpers. En waarschijnlijk gaat het heel goed lukken. We hebben meer dan 200 aanmeldingen en daar zitten heel veel jongeren onder. Dus dat is natuurlijk heel erg leuk. Daar zijn we heel erg blij mee. Wat doen we met de inkopen voor de feestdagen bij de winkels of online? Gelukkig voor de winkeliers gaan veel mensen nog gewoon de stad in. Winkels, duidelijk. Ja, ik ben nog wel van de nostalgie. Ja, ik vind het jammer dat er ook iedere keer weer winkels weggaan. Als je zeker ziet in Vlissingen, het is echt helemaal uitgestorven. Ik ben meer van de streetwear, en dat is hier in Middelburg niet zo te verkrijgen. Dus ik probeer vooral wel online te winkelen. En winkeliers die klagen dan, die zeggen ja, er komt niemand meer in onze winkels. Iedereen shopt online, daar moeten we dicht. Ja, ik denk dat we gewoon mee moeten gaan met de tijd. Als het even kan, toch de winkeliers steunen. Ja, zeker. Ja, absoluut. Uiteindelijk wil je natuurlijk ook dat Middelburg een winkelstad blijft. En dan moet je af en toe ook in je winkel zelf, in de stad zelf kopen waar je woont. Hè. Dus in die zin probeer ik dat wel een klein beetje te doen, ja.
De dag die begon vandaag vrij zonnig, afwisselend met wat wolken en het bleef op de meeste plekken droog. De maximumtemperaturen lagen vandaag zo rond de 7 à 8 graden. In de middag nam de bewolking wat toe vanuit het zuidwesten en kon er lokaal wat regen vallen. De wind waaide vandaag matig uit het zuiden met een windkracht 4. Vanavond en vannacht zien we dan de bewolking verder toenemen. Later vannacht zal er ook hier en daar wat regen vallen. De minimumtemperaturen liggen dan zo rond de 7 graden. De wind die houdt matig aan en waait vanuit het zuidwesten. Dan gaan we naar het weer voor morgen. Morgenochtend zal het voornamelijk bewolkt zijn en kan er plaatselijk wat regen vallen. In de middag kan af en toe de zon tevoorschijn komen, maar er is nog steeds kans op een enkele bui. De maximumtemperaturen liggen dan tussen de 9 en 11 graden en de wind die zal matig uit het zuidwesten waaien. Dan een kort vooruitblik naar het weer voor volgende week. We zien afwisseling tussen zon, wolken en kans op een regenbui. En de maximumtemperaturen liggen overdag zo rond de 8 graden. En tot zover deze Zeeland Nu. Hou voor het laatste Zeeuwse nieuws onze app en onze site in de gaten, omroepzeeland.nl. Voor nu alvast een hele fijne avond.